Voor het eerst in de historie wie het Veenhoopfestival juist toen Hiandal uitverkocht. En dat hier maar iedereen. Normaal stief voor de 39ste en nu voor de allerlaatste keer op het podium. Oer het hart, gaan we zien door ogen. Hoe je toch die mensen kunnen aantrekken, zeg maar, van het boerenleven. Maar ook over de politiek, zeg maar. Hij is toch de enige die dat heel goed kan brengen, weet je wel. De Achterhoekse rockband is dwande bij een Oorskiets-tournee. De band houdt er na 40 jaar mee op. Een van de redenen is de minnesoens van voorman Benny Jolink. De echte fan wil dan ook geen optreden meer missen. Het is een heel skoffeling dat we hier voor het laatst west binnen. Want op een gegeven moment, nou ja, je wordt ouder, je trouwen, wisselt je. Maar 30 jaar geleden, dan gaan we om 14 dagen naar normaal. We werden normaal in Friesland weer, de winnen we. We gaan zo een keer naar normaal. Volgende week op Zwarte Kruis en dan de week erop naar Duitsland en nog een paar andere optredens. Maar je wordt wel de laatste keer op de Veenhoop. Ja, dat is heel moeilijk. Deze doelgroep zit er tussen de 20 en de 40 jaar. Ik denk dat het wel tijd is voor eens wat oors, maar het is wel jammer. Het is wel het einde van een tijdperk, laten we maar zeggen. Ja, klopt. Maar een groot concert in het Gelderdoom in Arnhem neemt normaal in december definitief afscheid.